Y Delta met tequila en zo. Maar we hebben Mats met meer informatie over... Mats of Maat? Mats. Mats? Met meer informatie over Fusion Restaurant. Vertel ons eventjes wat jullie voor morgen hebben. Morgen is eigenlijk Cinco de Mayo. Ja, we hebben morgen een speciale dag. Nou staat Fusion sowieso natuurlijk wel een beetje bekend. Ja. Om zijn tapas, om zijn goede wijn en om het restaurant wat het zelf is. Maar 1 keer in de maand, elke eerste vrijdag van de maand, geven we een evenement. Moet ik wel eerlijk zeggen. Eerste vrijdag van de maand? Ja, voor dit jaar is het de eerste. We waren druk met een hoop andere projecten, maar voor dit jaar gaan we dus nu beginnen. En als we eenmaal begonnen zijn, dan stoppen we niet meer. Dus deze vrijdagmorgen eigenlijk al hebben we dus ons Cinco de Mayo evenement. Nice. Ja, helemaal in Mexicaans thema. Ja. Sponsor Roma Trading. Met hen hebben we samen, met hun mixologist, hebben we cocktails gecreëerd. Dus, helemaal in het thema van Casamigos Tequila. Omdat het de Cinco de Mayo is in Mexicaanse stijl. En die cocktails zijn $8 stuk, dus dat is voor Fusion sowieso al een hele bijzondere discount. Ja. Daarnaast hebben we ons best gedaan op een food menu, ook helemaal in het thema. En dan wel van de Green Egg, dus dat heeft altijd die Fusion twist zit erin. En dan wordt het één groot feest, speciale muziek. Van 9 tot 10 hebben we zelfs een Hora Loca. Daar gaan we er echt één gekhuis van maken. Hoedjes, speciale MC. Hoe laat zal dat zijn? Dat is om 9 uur. Om 9 uur. We beginnen om 6, dus vanaf dan kun je inlopen. Kun je lekker eten, kun je gezellig drinken met elkaar. En vanaf 9 uur gaan we echt de boel op zijn kop zetten. Moet iemand reservering maken? Nee, je kan gewoon wel eens langskomen, reserveren, niet nodig. Oké. Wij zijn er. Als mensen iets willen drinken, jullie zeggen jullie hebben toch verschillende dranken. Wat zijn de specials die jullie hebben voor deze dag? Voor morgen dan? Voor morgen hebben we dan die cocktails die speciaal door Casamigos gecreëerd zijn. Vandaag komt hun bartender langs om ons te trainen. Dus dan zijn we helemaal ready. En dan, Die Casamigos tequila, hè? Is een goeie. Dat is een hele goeie. Dat is een hele populaire bij ons. En als de mensen niet weten waar Fusion restaurant is, kun je eventjes vertellen? Ik kan het me haast niet voorstellen, maar Fusion zit er. Er zijn mensen, die zijn er. Ja. Nee, Fusion zit in de Alhambra Mall. In Alhambra Mall, ja, Alhambra zeker. Mall. Dat is makkelijk voor als je niet weet waar Alhambra is, dan heb je wel een grote probleem. Erskine Boulevard, 47. Dat betekent morgen Cinco de Mayo, Mexican special dan. Mexican special vanaf 6 uur. Met Casamigo, tequila en alles. En eten, wat zeg je dat het beste is om te eten voor morgen? Wat zullen we te krijgen vinden? Mensen kunnen gaan komen voor de burritos. We hebben quesadillas, we hebben tacos. Uiteraard ceviche. Ceviche, wow, oké. Nice. Nee, dat zal heel leuk zijn. Ik laat je eventjes aan de mensen uitnodigen om van 6 uur al. Vanaf 6 uur, ja. En tussen 9 uur en 10 uur hebben jullie dan de Hora Loca. Ja, dat klopt. Dus morgen, ik spreek nu het land toe, hè? Dat gaat, ja. Ja, zeker. Goedemorgen, vanaf morgen 6 uur. Groot feest bij ons bij Fusion. In de Alhambra Mall, Cinco de Mayo. Voel je uitgenodigd, wees daar, we gaan er een feestje van maken. Zeker. Bedankt alweer, Max.